ZVL. Omroep ZVL. Ik sta hier bij de Kruidentuin in Grauw. Daar wordt aanstaande zaterdag een actie gehouden voor NL Doet. Wij gaan eens in gesprek wat er zoal gedaan wordt en wat er vooral in de toekomst ook nog nodig is. Vrijdag en zaterdag worden er op vele plaatsen in het land acties georganiseerd voor NL Doet. Daarbij steken vele vrijwilligers de handen uit de mouwen. Die extra aandacht kan de Kruidentuin in Grauw wel gebruiken. Omdat we nogal wat problemen hebben met het onderhoud van de tuin. Ja. De groep vrijwilligers die wordt langzaamaan steeds kleiner en ouder. En wat ook aan de hand is dat er het afgelopen jaar we enorm veel last van slakken hadden. Oei. Met het gevolg dat we dus een aantal kruiden steeds opnieuw konden planten en het steeds niks werd. De dorpsraad van Grauw heeft nu een plan ontwikkeld om dit slakkenprobleem tegen te gaan. Daar wordt zaterdag de eerste hand aan gelegd. Een verhoging in de tuin aan te brengen door middel van bakken. En dat worden met name, in die bakken komen dan met name kruiden te staan die heel gevoelig zijn voor slakken. Want een slak de kans om een bak goed te beschermen tegen slakken, die is veel groter dan gewoon op de grond. Ja. Ook na de actie voor NL Doet hoopt deze vrijwilliger op steeds meer mensen die de Kruidentuin bezoeken en meehelpen onderhouden. Daar kan uiteindelijk iedereen in de omgeving profijt van hebben. Aan de voorkant van de Kruidentuin is dat ook aangekondigd, hè, dat iedereen vrij is om hier en rond te lopen, maar ook gewoon om kruiden te plukken. Ja. Wat staat er voor zo onder andere? Nou, het zijn gewoon echt, voor het grootste gedeelte zijn het echt reguliere tuinkruiden. Okay. Dus op het moment niet, want dat heeft met het seizoen te maken. Maar dat staat dan ook gewoon als regel peterselie, basilicum, selderij, noem maar op. Maar ook dingetjes die steeds opnieuw terugkomen, zoals bieslook en dat soort kruiden, die staan er allemaal. Ondanks de relatief kleine groep vrijwilligers is de Kruidentuin al vele jaren in stand gehouden. Inmiddels is het 13e jaar dat het bestaat. Dus dat is al een behoorlijk lange tijd. Ja, en eigenlijk al die 13 jaar wel een beetje met hetzelfde clubje? Nee, daar zit behoorlijk wat verloop in. Ik ben zelf pas 2 jaar actief, dus ik kan van heel ver niet terugkijken. Maar degene die een van de belangrijkste oprichters van de Kruidentuin, dat was Scheken, die is toevallig afgelopen jaar opgehouden. Dus die is echt heel lang actief geweest. Ja, dat zijn natuurlijk wel mooie dingen die ook een dorp misschien wat dichter bij elkaar brengen. Dat is wel de bedoeling, ja. En ook dat mensen dus hier gewoon terecht kunnen om en te genieten van de tuin, maar ook om kruiden te plukken. ZVL. Omroep ZVL.